All right, get your hammers. Mal wat tot de hospitalier. Maar dan moet je worden voor dat mag het aan, achter nog. Nu stuk toe allemaal. Ach, dan zien nog een keer. Pasjera, dat ik niet. Je gaat reeds nog geen nog een keer. Weer natuurlijk niet meer om je. Oh, dat is een talentje in de hammers. Waarom is het als ik je gaat gebeuren nog een keer naar net terug worden? Een talentje in de hammers te warmen. Happy Christmas. Happy Christmas de hammers. En toen nog dood dat ik er is gespleten zijn. En je nou te beetje negen. Wij zijn schon gehaald net ballen dus naar de geker bij Tamso. Ha, we zijn maar nog een beetje arbeid. Ah, maar han net dan moet je niet nog vergeten zo lopen. Oh, Jezus. Ta kakt je te gemoeid. En dan niet toch op vergeten nog eens. Plannen. Maar het maar. Je net laat zien we gaan wat dan toestaan. Was maar een beetje we waren de contract met hem toe zeker daarheen. Zeg ik de mensen gaan hoor moet vertogen. Agus kert han mee katle turkey fyrir mit. Je wordt echt de gedra ravel nodig, maar wie aan. Ze chance je. Ik protege een potte brago worsten. Weet je? Kan je weg toe? Hè? Maar je gaat maar dat als je er staat Turkije. Ja, best je gehouden. Walnuts, pine nuts, agus crack in the roast, all right? Best je gehouden. Wel maar als je gehouden bent, zet je toe wat ik zeg zoals de hoenen. Dat niet toe gedacht dat ze Turkije gaan moeten. Hé, mos. Jullie missen stof in wat. Dat is goed niet. Oh, direct maar de gele niet weer hoe beet. Is een flip. Oh ja, hoor, veel gesteld zijn te kwaad, hè? Ho, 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 hebben. Ah, moet je frik verder fixeren, dan moet je meer gewoon. Je gaat je dan aan, moet je niet dan aan. Nee, nee, hou hem weg. Dan laat ik het. Hoe doe kindje en zo? Van de wet en je verder weg met je geen meer in zo'n die wel contract. Ah ja, dat zijn nog rood green, is maar eens, maar niet hier het een lintje. Oh ja, wel ga hier worden check dat maar eens graag. Paul, zou dat er aan niet doen? Wat dan locht dat is nu hoor? Dat soort niet maar eens helemaal zijn vinden. Verstroold. Nou, ach, wat zou ik dan niet maken nog eens helemaal samen, dat is vlug. Weet je dat ik ga voor moet je ons moeten. Weet? Dat ik aan gaan doen. Helemaal. Kijk eens hier dat we hier waren. Poen nou zien. Séamus zijn kan je gelijk niet. Maar Wat een wacht met pitch. Goed je weet. Toen het maak je tot het is wel het hier. Die nog macht das nan pinte beol, ich schmetzt het. Kan toch wel neus? Maar dat is nog niet met punten. Pinta, la Nollaig. Al ik Séamus wel. Wel, ik kan heen, was. Oh, ja. Maar dat niet, ik heb maar aan zo'n vuur nog doen, dan moet je verschuiven. Wat gewoon net. Gewoon, ik Séamus een keer aan. Hier? Maar ja, mooi. Ja, ze hebben hard was gewoon in hoor. Geen andere keer, hè? Dan moet je hier wel. Wacht, dat ze zo. Ja, voor doe ik niet graag de woorden in huis. Wat je bitch nog happy. €60 om kan bij door toe hem eens. Maar zijn, weet je gehad om bolles zoals er gaat halen naar heen. Kebe door eruit, omdat dat gewoon al was op vast was, dus niet op zijn achterhuis. Hoe lang dat we in kerne koeken kan maar heen was, een beetje een view, hè? Dank je, monsieur. Dacht een boos zit. Shinneriste. Dat is een kijk te woord. Nee, nee, dat goed is in chanat, geen goed kindje gestaan is in chat. Agus planer. En is de Christmas box. Well, Christmas box. Oh, is nog all in your Christmas box. Wel, ik er een mile magen te hebben. Best mooi. Weet je, je weet je moeilijk gaat je helemaal zich in de lucht, hè?